klein stukje. Wanneer is het begonnen? Ja, ik weet niet hoe laat dat was. Mag ik ook een handje geven? Ja, zeker. Hallo. Hallo. Ja, ik ken hem wel. Ik zie hem iedere dag op de televisie. Oh, dus dan weet je dat we een goed volk zien. Ja. Oh, hoop ik tenminste. Ja. Hé, maar Ja, het is keihard. ja, want het is druig, hè? Ja, en allemaal de regen vorig jaar. De ganse winter. Maar dat je dat nog zelf doet? Ja. Heb je geen tuinman? Nee, niet meer. Ik koest het zwaar weer ook niet meer, dan kreeg je in de schouder. Ook een mens? Nee, dat leeft niet meer, dat Oh. 2 jaar. Dus. En wie kreeg je het in de schouder dan? Ja, dan ben een tuinman. Oh, oké. Dus je gaat er wel in met vuur? Ja, dan heb ik daarvoor, maar ja, dan is ze ook van dezelfde leeftijd als ik. Dus. En nu doe ik het zelf iedere dag een klein stukje. En dan hoop ik dat ik dat op het eind van de week toch klaar heb. Hé, maar aan de ene kant, je zegt van het is voor werk en ik kan niet zo lang staan. Ja. Maar aan de andere kant Ja, is het wel... ik heb 2 in de knieën van. Dus. Maar hebben ze dat iedere tegelijk? dag een beetje beweging. Dat is ook Ja, goed. juist. Dat is goed. Ja, En het is lekker weer. dat is het voornaamste, joh. Ik hoop dat het zo nog een paar maanden blijft en langzaam beter. Heb je een idee waarom we gestopt zien? Nee, Nou, ik zoog de beeldjes verspreid, ja. maar ik zoog ook de fietsstoom. Oh, ja. Maar die stiet er al langer, hè? Ja, al heel lang. Waarom stiet hij door gewoon in de Ja, wei? dat is nog altijd de bedoeling dat er een bekje met viooltjes of zo wat ingepot worden of geraniums. Maar dat is de ganse tijd nog niet van gekomen. En voor wie is die fiets dan? Ja, vroeger toen hadden we die fietsenzaak wel, hè, toen we in mensen leefden. En daar is hij nog een keer van blijven staan. Daar hoefden ze niet meer terug. Toen zei mijn mens, dan zetten we daar op het gras en dan doen we dan een bag op met viooltjes of zo wat. Ah, En dan, maar, dan ziet dat leuk goed. ja, zoiets. Maar dat gaat je nog wel doen. Ja, dat zal er nog wel een keer van komen. Maar En de fietsenwinkel is er niet meer? nee, dat was zo erg door, maar dan zit nou een schilder in. En ja, dat ziet niet of je het van heel goed nog kunt zien. Ja, daar achter de container. Oh, er is zo'n struitje in de store, hè? Ja, Ah, daar was dat, ja. Hebben we 30 jaar gedaan. wacht eens even. Heb je niet ook bij mij in de deur op? Ja, dat was mijn zoon, ja. Ah, oké. Dan is het door geweest, ja. Ah, oké. Maar er is nog geen fietsenmaker hier? Nee, Oh. nee, dan is nou met de administratie bezig binnen. Ik kan dat niet op de computer en dat moet hij dat doen. Ah, oké. Oh, dus die woont bij je? Nee, dat woont de velden. Oké. En maar, ziet je een echte Lottemse? Ja. Ja? En ook een mens wordt dat ook? Nee, dat kwam van Nijgelsum. Of van een Egelsum? En is dit huis... Ja, dit was mijn elderlijk huis. Dus je hebt hier altijd gewoond? Ja. En Ja. had je een groot gezin vroeger toen? Nee. Ik was hier nog kind. Oh! Maar heb je wel een leuke jeugd gehad? Jazeker. Ja? Jazeker. Ja, er was toen niks te doen hier. En verder was er ook, ja, allemaal de kinderen hier uit de buurt. Die speelden toen allemaal buiten, er was anders niks. Ja. In het begin van de 50er jaren, zeg maar. En, maar ziet je dan van Noordenoorlog? Ja, van 49. Oké. Dus je ziet Van 49. Je ziet nooit weg geweest uit Lottem? Nee. Alleen voor op vakantie. Maar dat is toch al jaren niet meer weggekomen. Nee, maar ja, want hoe lang heb je de fietsenwinkel gehad? 30 jaar. 30 jaar. Ja. En daarvoor had mijn mens nog 25 jaar op de popen gewerkt. In 3 ploegendienst. Dus.
Dus er zo, even kijken, 3 ploegendienst, er zou ook dan nachtdienst bij. Nachtdienst en middagdienst en vroeger. Ja, Dan heb je hem al druk moeten missen. ja, ze dacht het was me gewend. Hey, en, Vroeger toen trouwden ze allemaal jong. En ze waren allebei 22, dus. Maar tegenwoordig trouwen ze geen niet meer of pas heel laat. Ja. Dus, heb je er begrip voor? maar ja, dat Ja? moeten ze zelf weten. Beter te laat trouwen dan te vroeg, hè? Ja. Of, ja, dat hoeft toch ook niet. Hey, en wie heb je ook mensen leren kennen? De Ja. Hegelsumse. Vroeger met dansen op een Melderse. Dat was toen de zeil het paradijs. En ja, dat was alleen met zondagsavonds dansen. Dus daar heb ik dat leren kennen. Oké. En dat was nog nooit in Lottem geweest. Want dat wist ik niet wat Lottem lag. en ik wist ook niet wat, ja, ik wist wel dat het Hegelsum bestond, maar waar dat het lag, dat wist ik ook niet. In die tijd wordt de wereld ook nog een stuk kleiner, hè? Ja, nemen zijn een auto, moest over met de fiets in. En dan moest altijd geweer, ik weer wel, dus er was niks. Wat had je vroeger toezen, want er zit best wel wat grond bij. Ja, ja, daar hebben we sperjes op en daaronder hebben we nachts een stuk en er stond aardbeien. Dus er was altijd zomers zo, we hebben van alles te werken. En door En mijn vader dat werkte gewoon in een bouw, dus ook nog. ja, dat werkte gewoon uit overdag. En ziet je vroeger dan wel altijd toes geweest? Ja. Maar toen worden er geen asperges of aardbeien meer. Ja, later, ja, ik heb nog ergens anders, heb ik ook nog verschillende jaren asperges gestoken en zo wat. En nog rozen ingepakt in de hei, dus Oké. rozenwoelen zei ze toen. Wie Zwinters rozenwoelen. rozenwoelen? Ja. Wat is dat? Ja, gewoon in de plastic en dan draaien en dan. Ah, oké. En dan koesten ze verkocht weer. Ja, en dan gingen die naar het buitenland, geloof ik. Dus, hoofdzakelijk naar Duitsland en België. Ja, ja. Hey, en wie is het nou? Kom je nog wel in het dorp? Of, Jazeker. ja? Ik kom nog iedere maandag. Ga ik dan naar de gym. En als er wat van de KBO is, dan ga ik ook altijd in. En kine en zo wat. Kine is nog net zo leuk als vroeger? Of, Ja, Ja? zeker. Ja, en dat, er komt er ook nog altijd vallen bij. Dus, Ik vind dat wel mooi, want jij zei het van, ja, we hebben ons leren kennen in de Melderse met dansen. ja. Dan ging je er op de fiets heen, denk ik, of niet? Ja, we gingen er met een groepje van vriendinnen heen. En van de Melders was er nog een groepje en die zou je voor ons plan bewaren. Toen moesten we nog allemaal gaan zitten, deftig en de Oh ja, neven de kant van de, ja? Ja, maar goed dat dat niet meer is. Nou stonden ze allemaal gewoon onder elkaar, dat is veel gezelliger. Ja, want dan zoet ze als mechje zoet ze op een Ja, stoel. dan zitten we eigenlijk min of meer te wachten. Ja, want de jongens moesten de mechjes komen halen. Ja, dat was toen nog. Worden er wel eens mechjes die ook in de jong gingen halen? Ja, dat wordt wel mij afgeroepen met de Duitsers niet. Van een damesdans, maar dat durfde ik ook niet meer toen in die tijd. Ja. Tegenwoordig zie je dat allemaal wel anders zien, maar Toen waren in de tijd dat pastoor nog de baas worden. in de ja, wereld. precies. Ja. En kwam pastoor ook regelmatig toes langs? Nee, Dat niet? bij ons niet. Oh. Maar ik weet nog dat op een Hegelsum, dat heeft mijn schoonmoeder wel mij verteld. Dan kwam pastoor en dan kwam dan, en dan zei dan, en Anna komt er nog een kleintje. Oh. En oot hij dan ook mee? Ja, dat doe je ook altijd aan mij eten. Kijk, ja. En als hij geluk had, kreeg hij ook nog een bolletje zeker? Dat weet ik niet meer. Dat zei ze dan niet meer. Maar goed, je ziet nog, je stond nog volop in het leven. Je gaat naar het dorp, Jazeker, wat moet er anders was beetje geleerd. spaaien. Ik heb geen rijbewijs, dus ik moet overal met de fiets en te voet in. Dus, Oh, dus fietsen doet je nog? ja, dat doe ik nog wel. Ik heb nog mijn oude fiets, dus dan kan ik goed op en af. Dat ben ik al gewend.
Is dat wel een elektrische? Ja, zeker. Oké. Ja. Ja. Ah, nou snap ik het ook. Dat, ja, je hebt vroeger altijd de fietsenwinkel gehad. Nou snap ik ook waarom bij de brievenbus dat fietsje Ja, neven het en hoesnummer. tegen de moer. Oh ja, neven de voordeur. Ja. Ja, en als het nou nog wat drukt, dan kan ik dat er zo voor doet heerlijk. Den drek, ja. Ja, als dat wat ingedrukt is. Dan heb je nog even wat te doen. Ja, dat weet ik wel zeker. Je hoeft ook niet te vervelen. Nee, geen seconde. Leuk dat we even langs mochten komen. Ja, je ik ziet vind hem het wel leuk. Ja, ik zie je wel op de televisie. Ja, nou stonden we voor de neus. Ja.